Gaatsers Gig. Als entertainer in hart en nieren weet Gaatse Bosma iedereen wekelijks te vermaken met de Gig van Gaatse. Ik zit goed op het balkon. Heerlijk. Ik zweet helemaal wat te maken heeft jij erbij. Hey? Elvis Lives. Elvis, ja, geweldige muziek. Elvis. Ja, dit is Elvis echt vind ik die fantastisch. muziek, hè? Elvis, Tom Jones, die dingen, dat vind ik echt heerlijk om te doen. Daar hou ik van. Ja, en verleden weekend toen moest ik naar Jouderen. Ik ben het koetjeskampioen. En daar gaat de gig eigenlijk over. Daar ga ik iets mee maken. Jouderen, is het zover? Ik stier op het podium en ik denk, daar zit de gig. Daar wie hier nog bezig. Ik denk, daar gaat tak een weekend de gig over. En ik zie het, ik moest beginnen. En ik kan mijn vrouw gewoon, in het scootmobiel. Daar is niks mis mee. Maar ik moet op het podium zitten en ik van box. Echt sokken boksen en ik hier zo niet vast zitten. De lood uitkomt. Ja. En ik hier een PFS song en in een had de honger niet zijn zakje. En nou ja, ik in een pauze naar Hata, ik zei, is alles goed? Is alles goed? Ja, zei ze. Maar je voelt steeds die sleep. Ja, dan doe je het al wat verkeerd. Het begin, de midstraat toen aan de kop daarvan, maar je voelt ze nou dan eens even niet sleep. Maar dan maken er zijn heel veel mensen die gaan naar Hata om te trainen hoe het weer. En toen, door de eerste jongen en de stinkstiel vangen. En toen kwam er iets onverwachts, wat ik net verwachtte hier. Oh. En ik zei altijd, verwacht het onverwachte. Ja, goeie Hans. Verwacht het onverwachte. En daar doe ik ook mijn gig dus onder. Want daarna, toen pakte ze iets wat het niet verwacht had. Eigenlijk, ze pakte een brokfluit. Ja, je pakt een morgen. Ik denk een medley, een Hollandse of een amazing inhaken en meedijnen van de toppers. Ja. En in die halen ze uit haar mandje een brokfluit. En je had de rest van de Janne met mij zitten te spelen hier van het podium. En het plein ziet door de kop daarvol. Al je jumpen, weet ik voor Rikke Gek doen. En je ziet brokfluit te spelen hier. En dan was het op Facebook, Joost. Dan ga ik een foto met het publiek. Ja. En dan Joost erop in de hoeken Joost zitten. Oh, de Joost. En dus ik zie je dat met de geweldig. Nou ja, en toen dacht ik dit dus toch op het podium te hier. Soms denk je dat je alles hebt gehad en alles wel hebt gezien. Maar die momenten zijn het gevaarlijkst. Ik denk, ik kan denk ik alles voor wat jongen. Ik denk, dat komt wel goed. Juist op die momenten moet je het onverwachte verwachten. Verwacht het onverwachte. Soms zijn het verrassende successen of vernederende missers. Maar in welke categorie valt de blokfluit? Op zich was het een overweldigend succes. De mensen die het hebben gezien vonden het geweldig. Op zich hier ze soms even meer succes als mij. Want hadden mensen er niet in zijn. Ik ben alweer te stompen. En dan zie ik naar de show. Ik denk, ik zoek eens naar het hak en ik tegen de microfoon erbij. Ik denk, ik echt even van de zaal even spelen. Ik wil Helmers of zo. Maar kijk, de mensen die zijn super geweldig. Ja. Misschien wel leuker dan ik. Maar wat was het voor mij? Voor mij kwam het zeer onverwacht. En had je de foto voor me? Ja. Ik zie er in ieder geval mijn slipstick krijgt op die foto. Ja, het zit helemaal vol. Ja, ze had ik mooie smurfjes erbij. Maar je zit en je voelt in sleep. En ik ging heel veel mensen en ik ging naar Herta. En nou had het wel goed met haar gier. Want ja, je ziet er wat van. Vertelde je al valt ze van het stoort, ja. Ja, nou dat mij. En dan weer een jongen die ging steeds bij Herta en die jongen steeds bier. Maar het is die bier. Ja, bier behind de scootmobiel. Maar die voelde het zo mooi. Die ging steeds bij Herta. Hoor je welke pilsje. Maar ja, dat weer de gig dus eigenlijk cool. Ja, dat weer hem. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.